aan de prijs van de publieksjury. Dus daarvoor zou ik heel graag mevrouw Anja de Bie van Ori op het podium willen vragen. Welkom. Mevrouw de Bie, Ori, waar staat het voor? Ori is een organisatie van advies- en ingenieursbureaus. We zijn ook een belangenvereniging, zoals er al zoveel gepasseerd zijn. Sorry. Onze doelstelling is eigenlijk om de advies- en ingenieursbureaus in de kijker te stellen en te tonen dat er ook iets achter al die mooie gebouwen zit die ingenieurs moeten waarmaken. Oké, fijn. Mevrouw de Bie, wie is de winnaar van de 2020 Challenge 2013 voor de categorie Publieksprijs? Qui est le gagnant du prix du public? Belangrijk. Neem gerust uw tijd, dat maakt het wel spannend. Hè? Geen. Pardon. Studiebureau Ingenium voor KBC Goik. Applaus. Eerste foto? Ah, oké. Voilà. Misschien nog even een foto. Meneer KBC Goik, publieksprijs. Hebben jullie extra rente beloofd voor een stem of zo? Wat in de KBC ingelegd moest elke personeelslid van de KBC elke dag 1 keer stemmen, dan dacht ik dat zou wel lukken. Ja, maar ook op basis van inhoud van het project. Uiteraard. Waarover gaat het? We zijn zeer blij dat dit project gewonnen heeft. Zoals het in de inleiding eigenlijk zeer mooi gezegd geweest is. Het is een zeer eenvoudig projectje dat op een zeer simpele manier een aantal ondertussen wel gekende, maar toch nog altijd redelijk innovatieve technieken combineert tot inderdaad een nul-energiegebouw. En met dat gebouwtje heeft KWC willen bewijzen dat het mogelijk is om op kleine schaal bankkantoren in de toekomst nul-energie te gaan bouwen. Fantastisch. En we zijn zeer blij dat we daar hebben mogen meewerken. Oké, proficiat. Dank je wel. Neem uw prijs zeker mee.